deel 2 van mijn vlog. We zijn buiten in de kou, maar de zon schijnt. Dus perfect weer om het buiten ook gezellig te maken. De verlichting hangt inmiddels. Ik heb helemaal zelf gedaan, dus het is eigenlijk ook super makkelijk. Als ik het kan, kun jij het ook. Iedere boom heeft een eigen snoer met lampjes. Deze is 10 meter lang. En dan heb ik natuurlijk 2 bomen die uit elkaar staan. En je wilt niet dat daar de verlichting doorloopt. Nou, hebben ze daar een tussenstuk voor van 5 meter. Dus die bomen kunnen 5 meter uit elkaar staan als je wilt. En we hebben natuurlijk een stekker. Je kunt deze verlichting zo lang maken als je wilt. Dus heb je 3 bomen, zet je er nog 1 aan. En er is ook een zogenaamd T-stuk, een koppelstuk, dat koop je apart erbij. Dit is dat T-stuk. Hier gaan de kabels in naar de lampjes en de kabel naar de stekker. Ik wilde jullie deze nog even laten zien. Dit is het uiteinde. Iedere kabel heeft dus een afgedopt uiteinde, maar hier kun je oneindig veel kabels aan koppelen. En dan krijg je een mega lang snoer. Fijn dat de lampjes nu hangen. Maar als je denkt dat dat het was, dan heb je het niet. Zijn jullie er klaar voor? En dan is nu het tuinhuis aan de beurt. Dit is het eindresultaat van het tuinhuis. Helaas zie je het effect van de lampjes niet zo goed, maar die zal ik ook nog even in het donker laten zien. Overal zit een timer op, dus zodra het gaat schemeren gaan de lampjes aan. Ga jij ook je huis of je tuin versieren? Laat het me weten in een reactie onder deze video.